Jesse maakt me wel eens belachelijk omdat ik op jongens val. Ik noem het een ontkenningsfase. Jemig, Jesse, laat mij lekker met Daniel Wellington dragen. Ja, Jesse die zit gewoon de hele tijd aan me, terwijl ik dat eigenlijk helemaal niet wil. Jesse hoefnagels. Chillen in de gevangenis vond ik eerlijk gezegd toch wel leuker als chillen met Jesse. Jesse zegt altijd dat hij mijn snor lelijk vindt. Ik bedoel, iedereen mag toch gewoon zichzelf zijn? Ah! Oh, fuck! Het is inmiddels de 10e aflevering van Iedereen Haat Mij. En zelfs voor mij begint het lastiger te worden om haters te vinden. Zelfs Tim stopt de pestkoppen tegenwoordig. Kill. What the fuck is er net gebeurd? Wat zit er allemaal in, joh? Op Blex? What if you wanted to go to heaven, but God said... Wanneer krijg ik eindelijk weer haat? Comment! Ah! Maar toen besloot ik een vraagrondje te filmen met Nina Schoppert. Ze is echt arrogant, tering. Waarom neem je een video op met een TikToker? En Fatima 123 zegt, ze gedraagt zich echt als een kebba. Terug de baarmoeder in die handel. En aangezien ik zelf ook wat ouder word, hè, ik ben al 18 inmiddels, ben ik erachter gekomen dat ik misschien iets meer moet focussen op de liefde die ik binnenkrijg. Komt-ie. Jesse, je bent een van mijn favoriete YouTubers en ik hou van je. Niet op de liefdesmanier, maar dat je mooie video's maakt. Ga zo door. Simon de Lange. Veel woorden, geen inhoud. YouTube 2019 is zwaar kut. Breng me terug naar 2012, waar het normaal was. Maar even serieus, ben ik echt de enige die hieraan denkt bij het woord playen? Je video's zijn wel leuk, maar je muziek is trash. Yes mensen, 1 november drop mijn EP, genaamd Bonje. Vinden jullie Jesse ook zo quirky? Ik ga het even opzoeken. Girl who dresses like Emma Cumberlane and desperately wants to be a YouTuber. Can be seen wearing Dr. Martens, scrunchies and long sleeve striped shirts. Most likely will be drinking iced coffee and... Mijn Engels is niet super goed. Maar ik denk dat ik hieruit kan halen dat het geen compliment is. Oké, ja, dat is niet per se een haatcomment, maar het is wel een kutcomment. Iemand zegt namelijk, ga naar Walibi. Ik ben redelijk bang op dit moment. Waarom heb je zo'n lelijke hoed op? Last night took a L, but tonight I bounce back. Last night took a L, but tonight I bounce back. DJ Stefan zegt: stop met YouTube, vieze flikker. Hey, fuck out, Drerry. Alles niffo met jou? Nice. Soms heb je van die dingen die je afvraagt. En een van die dingen is, waarom ben je kaal? Last night took a L, but tonight I bounce back. Weet je wat? Ik ben helemaal klaar met dat Walibi. Vergeet niet te abonneren en mijn advertenties te kijken. Ik wil ook een Range Rover.